Ja, zoals ik al zei, je wordt een soort aandacht voor het IJstijdenmuseum in Boedenpost. En laten we er live heen gaan. Hendrikje Talsma. Ja, goeiemiddag. Ik zit hier in Boedenpost en ik denk dat dat plaatsje Superfreak misschien wel een beetje toepasselijk is voor deze mensen. Want die had toch een beetje een passie, kunnen we wel zeggen. Ja, want Jan Kloosterman van het IJstijdenmuseum, dit zijn al je mensen met passie die hier komen, hè? Ja, dat kan wel zeggen. Want die struinen al het laan aan. Al je met zo'n grote metaaldetector. En dan, zodra het begint te piepje, nou, dan steen je er versteld van wat er zo'n boven wetter helpt. Dat is soms van heel oud en soms wat jonger natuurlijk. Maar de voeten die ik van de morgen weer tafel kan binnen, nou, het is stuk voor stuk geweldig, ja. Ja, want je zei ze mij een metaaldetector, dus dat betekent in principe dat het eigenlijk al je metalen voorwerpen binnen, net pots, scherven en dat soort dingen. Nee, ja, Jood eigenlijk is een dij voor de metaaldetector meesken. Maar ik ga je van de mogelijke verschillende meesken jongen die gewoon met breedte eigen al je archeologische dingen voelen. Ik ga mooie pijlpunten van vuursteens jongen en messen en mooie klingen. Dus wat dat betreft is het Jood wel wat breder, maar de dij is eigenlijk bedoeld voor al die mensen die bij een detector hier op een Friese terpen of op een Friese geworden het ziekenhuis staan. De Treije Stinsen metaaldetectie zit er zo mooi op. Ja, wat voor bedrijf ben je, Miljoen Veenstra? Nou, wij zijn een bedrijf, we zitten in Kalmersveer en we zijn in maart 2004 ben we start met een shop. Als Treije Vreun zijn we van, wij zitten nu al jaren. En nou wij zo'n mooi apparaat keerpje willen, dan kunnen we hier in Friesland eigenlijk net de plak. Dus ja, goed, wat doe je dan? We zijn het land introkken, we gaan bij een dealer hebben we contacten opgebouwd. En we zijn van, nou ja, we overwegen om te starten in Friesland met een verkooppunt. Nou, dat weer vrij gauw regelen. Dan ben we in maart 2004 ben we dus van start gegaan. En dat resulteert in een onderneming wat nou nice dus gaande werk. Want dat is net een grote markt die je bewerken. Dus je kunt er net volledige werk mee bezetten. Maar goed, we gaan nu dus een leuk bedrijf opbouwen. En eerlijk staan we hier op deze bodemfondsen. Nou, en het blijkt Jood weer een groot succes te wijzen, want het is een behoorlijke oren in Jood. Ja, want een metaaldetector, hoe werkt het zo'n apparaat precies? Je hebt hier verschillende soorten maten staan, maar hoe werkt het? Nou goed, het is een kwestie van metalen opsporen. En eigenlijk zo'n metaaldetector die is geneigd om alle metalen te vinden. Alleen nog, ja, goed, er zit een hele grote rotzooi ertussen. En het is een kunst om dat net te vinden, of dat wel te vinden en lezen te laten. Want anders dan blijf je aan het graven. Dus wat wij doen is die apparatuur zo fine-tunen dat we de speakers in ieder geval net vinden. En het zilverpapier en de vlaardappen en de bierdapjes en de treklippen van de blikjes. Nee, we stellen hem zo dat er de muntjes en de sieraden en dat soort zaken wel vinden wordt. Kun je vertellen wat Jono zo al voelt? Nou, van alles en nog wat. Van hedendaags geld tot oude Romeinse munten, oude fibula's, Keltische munten, een bronstijdbijl. Nou ja, eigenlijk alles. Ja, eigenlijk alles. Ja, want Joost zijn Keltisch koning. Maar dat betekent dus eigenlijk dat al die volkeren in je west binnen? Ja, wij zien niet alleen hier in Friesland, maar ook de Boeten, de Betuwe. En we gaan ook af en toe nog wel eens naar Engeland. Dus overal waar we de kans krijgen, dan griepen wij die aan. Nou, en waar gaat Jo had nou sneller van klappen uit Jo zei iets boven de grond krijgen? Ja, dat is een mooie muntschat. Waar kunnen ze terecht om met hem in contact te komen? www.detectoramateur.nl. En ik heb verteld, je joert nog komen zien bij het IJstijdenmuseum. Maar ben je ook op oren plakken te zien, Leen heen? Wij zijn op 17 maart zijn wij in Limburg, in Susteren. En dan duurt het weer een tijdje voordat we dan echt weer hier in Friesland weer een zoekdag hebben. Ja. Nou, je hebt in elk geval een prachtige hobby. Ik hoop dat je me nog heel veel plezier van hebt. Dankjewel de heer Kees Leenheer en Johan Koning. Je bent een archeoloog van het Fries Museum. Van Jim ben dit natuurlijk echt prachtige dagen, hè? Ja, zeker. Uitgelezen kans om mooi materiaal te zien. En ook een beetje om de contacten met al deze amateurs en verzamelaars, om die te onderhouden. Dus het is ook een soort familiereunie, kun je zeggen. En na al die jaren ken je natuurlijk heel veel gezichten. Maar ieder jaar komen er weer nieuwe bij.
En je krijgt inderdaad, wat Jan ook zegt, je krijgt heel mooi materiaal onder de ogen. Mensen willen natuurlijk heel graag weten, wat is het, hoe oud is het. Heel vaak willen ze ook natuurlijk iets over de waarde weten. Maar dat is toch wel ook een beetje het doel van dit soort bijeenkomsten. Dat we een beetje zicht krijgen op wat er gevonden wordt. Het is toch ons aller cultureel erfgoed. We willen er heel graag verhalen over vertellen. We willen het graag laten zien in tentoonstellingen. Zowel hier in Buitenpost als in Leeuwarden in het Fries Museum. Maar ook op andere plekken. Dus het is heel belangrijk dat we die contacten met deze mensen ook jaarlijks onderhouden. Ja, want waar ik wel heel nieuwsgierig naar ben, van dat wat je nou voelt. Jou dat een beeld in totaal van heel Friesland, over het algemeen, of is het van bepaalde periodes? Nee, het geeft wel, je kan eigenlijk zeggen vanaf de ijstijden tot heel kort geleden komen mensen met spullen waar ze vragen over hebben. Dus je krijgt een heel mooi doorsnede wat er zo her en der op akkers nog te vinden is vandaag de dag. En dat is bijna alles wat je je maar voor kan stellen. Als je maar lang genoeg geduld hebt, dan de ene keer de een heeft dit, de ander heeft dat. Dus je krijgt een hele mooie dwarsdoorsnede van wat er gevonden wordt. Ja, José, van de ijstijden. Wij verzinnen misschien wel in de veronderstelling dat er in de ijstijden helemaal net meesten in. Maar hoe zit het toen bij de meesten? Hoe wennen die je toen? Nou, die waren hier zo sporadisch, kwamen die hier ook eens even op bezoek. Hè. Er waren mensen die achter het grote wild aan op jacht gingen. En zo nu en dan vind je daar ook resten van terug. Maar ook van de eerste boeren. Hè, vinden we bijlen, vinden we potscherven. En als je dan verder terug naar de bronstijd, hè, zodra er metalen voorwerpen komen. Het oudste wat we vandaag zagen was een hele mooie mantelspeld uit de voor-Romeinse ijzertijd. Dus van 500 voor Christus. Maar er zit uit de Romeinse tijd. Je kan het zo gek niet benoemen of het komt over tafel. Wanneer ben de sporen van eerste bewenning hier in de worden van? Dat is uit de laatste ijstijd, kun je haast wel zeggen. Dus dat is van pak en beet 80 tot 45.000 jaar geleden wel. Nou, als jou hier als archeoloog zou rondrennen, wat is nou jouw grote droom om hier in te komen? Het mooiste zou zijn, we hebben tot nu toe in Friesland 3 vuistbijlen. Een provincie als Drenthe die heeft er tientallen. Dus ze hebben nu ongelooflijk een hele mooie vindplaats. Nou, dat is eigenlijk een droom die zou ook eens een keer voor Friesland uit moeten komen. Dat we echt een bivakplaats van die Neandertalers, dat we dat hier vinden. En dat kan morgen kan dat ook een keer het geval zijn. Dat lukt. Ja, want dat beweert dan echt dat het Jerk West is dus? Nou, dat ze hier geweest zijn, dat weten we wel. Maar die plekken die liggen toch verscholen onder heel veel stuifzand. Vaak in rivierdalen, dus daar kan je heel moeilijk bij komen. Maar doordat al deze mensen toch overal op die akkers rondlopen, zal morgen wordt dat een keer. Zo is het in Drenthe ook gebeurd. En dat kan hier in Friesland ook. Want Friesland, de Friese Wouden, is natuurlijk een uitloper van de Drentse hondsrug. Dus dat kan hier ook gebeuren. Dus wij zijn heel blij met al deze extra ogen in het veld die ons op weg helpen om daar wat leuke dingen over te vinden. Nou, stel je voor dat je net komen kennen. Kun je dan ik in het Fries Museum terug om dingen te zien litten? Of is daar het museum eigenlijk net voor? Nou, wij doen het 1 keer in de 2 maanden nu. Hebben we een kunst- en kietsdag. En dan mogen ze ook met bodemvondsten komen. Maar we hebben het is ook heel mooi dat het echt gecoördineerd vanuit, hè, zoals in dit museum, echt zo'n bodemvondstendag. Dan heb je alle experts erbij en dan kun je de mensen ook het meest effectief helpen. Dus daar moeten ze ook altijd even in de advertenties op letten van wanneer dit soort dagen georganiseerd worden, dan moeten ze even met hun spullen komen. Dan krijgen ze de beste antwoorden.